Het btw-tarief voor uitvoerende kunst is nog net zo lang niet verhegen van 6 naar 90%, door CDA, VVD en PVV. Maar omdat het kabinet intussen demissionair is, kan die maatregel wel eens weer omdraaid worden. Dat zou goed nieuws wezen voor de theaters, maar die zit op het stuit wel maar één probleem. De programmagids voor takom seizoen. Hij lag gisteren al bij de drukker en ik heb er een weekend over nagedacht en ik heb hem stop laten zetten, de persen. En ik heb ervoor gekozen om toch de prijs, gebaseerd op het lagere btw-tarief, in de brochure te zetten. De lawaai neemt nou de gok. Toch al aan duidelijkens is er nog wel de kans dat theaters onderling verschillende prijzen vregen voor dezelfde optredens. Over het algemeen hoor ik signalen uit het land dat theaters dat dan op de een of andere manier gaan verrekenen, teruggeven. In wat voor vorm dan ook, via de bonnen of een extra kopje koffie of een drankje, dat weet ik niet precies. Maar dat is wel aan het theater zelf. Als het zo zal zijn, hebben wij in ieder geval die keuze al wel gemaakt. En is het bij ons dan blijkbaar op dat moment wel de laagste prijs. Maar dat is natuurlijk wel een keuze die je maakt. Maar ik vertrouw erop dat de theaters allemaal die 13% wel verrekenen met de kaartjes. Dat lijkt me evident. Bij de Harmonie Ljouwert kunnen ze een wachtje met het vaststellen van de prijzen voor takom seizoen. De nieuwe brochure komt pas in juni uit.